even wat aarde bijvullen. De allereerste keer dat ik ben gaan stemmen moet geweest zijn in 76 of 77, ik weet het niet meer precies. Toen had je dus echt nog de etnische politieke groepen. Het was echt de verdeeldheid, de Hindustanen voor de Hindustanen, de Kriolen voor de Kriolen en de Javanen voor de Javanen. En ik zeg, er mag geen verdeeldheid heersen onder ons. We zijn allemaal Surinamers. En ja, enthousiast. Enthousiast. Je moet gaan stemmen, je moet je plicht vervullen. Er was niet echt veel animo. Er was niet, de sfeer was er niet zo in als het nu is. Hier ben ik bezig een beetje een humusbak te maken. Hierbij roep ik alle Surinamers, ongeacht jouw etniciteit, jouw geloof of wat dan ook, op. En bijzonder de jongeren onder ons, om op de verkiezingsdag jullie burgerplicht te gaan vervullen. You stay, we come.